Goeiedag. Ja, goeie. Pinkstermanje, Gemmenassen, lang vol mensen, het bij alle mensen, want je woont lekker wat. Zou je doen in die tijd? Ja, dat heb ik al in meemaken. En nu hebben die oude spelers, die hebben zelf die record, ja? Want als je nog record hebt, oude Peter Krool, een eerste klas toneelspeler. Herman Annema, ik net vergeten, Piebo Wijnsma en Van der Meer en Van Peer de Nim. Maar ik ga nog een paar minuten te praten. Het is een aardigheid, jongen. Want die komt netjes. Dan ben je zo. En dan hebben we er liefst kermis bij. Dan hebben we je kersen door, hè. Dan hebben we hier 1 keer 88 verturen. 88 verturen. Het begon de mannen om 9 uur. En 9 uur de jongens weer de laatste bal op net zijn. Doe hier dan gauw naar huis. Doe je direct naar 1 jaar uit maar wat vanaf wij, die gaan echt naar gelooien. Hoe mogelijk, ja, heel later goed, hè. Snap je dat ook? Doe heb het nou een keer gewoon, doe hier met 12 kwarturen. Doe je naar je fietsen, het avondfietsen. Dat vind je me nooit weg, zonder dat ik een hele ronde doe in die tijd. Maar snap je dat ook, hè? Ja, snap je dat ook? Nu ben we aardig vooruit worden, want wie ga ik net stilzetten door in de tijd. Want ik ga liefst 60 jaar nog hier aan. Maar toen ben we begonnen, maar ik moet inkomen. Toen kregen we een hokje van de gemeente, Dantemedeel, en een hok van een vrouwwij, van de jongen. En nou jongen, dat voelt al heel in, hè? Zo'n groot heenhok. Aanbrengen. Vervieren hier naar het venster, je naar het deurs worden en dan spieken lopen. Want doe weet spiekers, het zijn al je schroefjes en moeren, maar doe weet al je spiekers. En hoe moest met schema uitzien. Nou en dan kan je wel bereiken naar het heen, dan ga ik het hier al leren zien. Dat alle jongen mee bezwaar, alle mensen. Niet mij gewoon in. Het ben net leeuw. Nee. Maar ja, dan gingen we dan bij de winter 3 toneeljongen hier in Ekkerwoud. 3 jongen, småfolk en zaalfolk. Dat ben lust. Maar ja, toen waren herbergadressen. En ik zei schande. Het hart is uit Ekkerwoud. Het hart is goed. Dat we moesten verhuizen in Merwoud. Toen moesten we in Merwoud, maar dat slagen waren goed. Ik, 3 jongen, de zaalvolk. Toen kwam de moeder tellen. Toen moesten we hier om hier. En hier in Merwoud en hier in de moeder tellen. Maar toen kwam de slag. Toen kregen we de televisie. Maar wat ingewaarde, hè? Toen kregen we de televisie. En dan kan je het jongen net begrijpen, hè? Maar op laatst gingen we nog een heel zaaltje voor mensen. Nou ze, toen moest een bielager, dat kon net, hè? Dat kon net. Dan doe je dat ophouden. Doe je dat ophouden. Toen zijn ze altijd, jongen, die man, ik neem geen naam, er net weer binnen. Dan doet alles op. Maar het weekend nooit hoe het daar zien, het doet net op. We gaan nog een bestuur dat mij redde. En daar ben ik zelf even en dankbaar voor. Hè? Daar is niet in de wereld voor. En ik moet nog even voor, maar nog ook al die mensen die hier mij onderschreven hebben om dit mooie gebouw en die mooie tribune die je kreeg had, die we ook alle jaar hartelijk dank, zei ze. En dan ook echt nog hartelijk dankzij de sponsors en de vrijwilligers, want zonder sponsors en vrijwilligers kan er niet gebeuren. Dan kan er niet gebeuren. Dat ik zo zei, ik mag nog maar even ophouden, want ik ging heel lang reden, maar dat ook nog niet. Maar die wilden we ook nog even zeggen.